langzaam de muziek wat langzamer en gaan we toe naar volgens mij de laatste spreker, maar in ieder geval de volgende spreker. Hier is Geert Wilders. Beste vrienden, ik kom net van de rechtbank in Amsterdam vanwege een vraag die ik 5 jaar geleden heb gesteld en wat misschien niet mocht, maar ik dacht, weet je wat, ik ga vanmiddag opnieuw een vraag stellen. En mijn vraag aan jullie is, willen jullie hier in deze stad meer of minder stikstofregels? Ik kon dit niet goed verstaan, meer of minder stikstofregels? Nou, dan gaan we dat regelen. Beste vrienden, even heel serieus. Het is natuurlijk triest dat Rutte en Grapperhaus dat die een rechtbank nodig hebben om een politicus de mond te snoeren. Maar het is ook triest dat ze het leger nodig hebben om onze boeren tegen te houden. Het is geweldig dat jullie hier met zoveel mensen zijn opnieuw vandaag. En ik zeg u, Nederlanders, Nederland houdt van jullie. Nederland houdt van jullie en door hier met zoveel mensen te zijn, laten jullie zien. Het is de enige taal die politiek Den Haag nog verstaat. Laten jullie zien dat je je niet laat blazen. Dat je niet over je heen laat lopen. Maar jullie staan hier ook niet voor niks. Jullie staan hier omdat jullie bedrijf vaak een gezins- en een familiebedrijf, dat jullie kinderen, dat de toekomst van jullie bedrijf en jullie kinderen in gevaar komt. En er is geen betere reden dan te protesteren dan dat. En jullie hebben ook al een hele hoop bereikt. Jullie hebben, niet alleen maken jullie de mooiste producten van Europa, zorgen jullie voor een enorme export waar heel Nederland van profiteert, maar jullie hebben er ook voor gezorgd dat de stikstof in de boerensector de afgelopen jaren al gigantisch is gedaald. En waarom heeft niemand het daarover? Waarom heeft niemand erover? Ik heb het al eerder gezegd. We hebben geen probleem in Nederland met stikstof. We hebben een probleem met dove politici die niet luisteren en de boeren stand om zeep willen helpen. We hebben een probleem met bureaucraten die Europese regels belangrijker vinden dan onze boeren en hun gezinnen. En wij zeggen nee tegen die bureaucraten. Wij zeggen nee tegen die stikstofregels. En wij zeggen ja tegen onze boeren en hun gezinnen. Laat die stikstofregels maar gaan of pas ze dusdanig aan dat jullie een bedrijf kunnen voeren en er geen last meer van hebben. Dat is wat moet gebeuren. En ik zou jullie willen feliciteren met het enorme resultaat wat jullie de afgelopen week in al die provincies die één voor één al zijn omgevallen hebben gehaald. Dankzij jullie zijn veel van die stikstofregels van de provincies zijn ingetrokken. En dat is winst. Maar ik zeg jullie, nu nog Den Haag. Nu nog Den Haag. En wij zullen jullie niet laten vallen, want nogmaals, die regels moeten van tafel. Maar ik zeg één ding, alsjeblieft, blijf komen. Blijf demonstreren. Zeg je, trek je niets aan van Rutte en van Grapperhaus. Want zodra jullie je trekker, je tractor, je trein, alles thuis laten, verandert toch niets in Den Haag. Dus blijf komen. Blijf komen, dan gaan wij jullie proberen te helpen, iedere dag opnieuw, hier in de Tweede Kamer. En het belangrijkste, beste vrienden, wat mensen ook zeggen, wees trots op je boerenberoep, wees trots op je bedrijf. Jullie zijn de trots van Nederland. Hartstikke veel succes en tot ziens! Nog even,
een klein ogenblikje geduld, dames en heren, want dan gaan we nu over het woordje van de gangmaker van alles, Mark van Oever. Dank je, hoor. Wat is heel machtig mooi om hier met zoveel mensen te zijn. En ik wil nog een paar dingen benadrukken. Jullie zijn FDF. En wij zullen met z'n allen nooit opgeven. Wij gaan niet buigen. Wij gaan door totdat ze hier in Den Haag bij de enkels afbreken. Wij gaan hier onze standpunten nog even herhalen, voor het geval dat er een paar vergeten zijn. We gaan dus GP inleveren. We gaan stikstof meten en weten. We gaan de Duitse norm hanteren. Die Duitse houderij, die gaan we ook eens een keer fatsoenlijk afwerken in plaats van met een fooi. En het middenbeleid, dat gaat terug naar het CTGB.